Omdat de HS88 uit de Hoge Zandstappenmeer dit jaar 25 jaar bestaat, wordt de laatste wedstrijd van dit seizoen van FC Groningen gespeeld op Sportpark de Kalkwijk in Hoge Zand. Michael de Leeuw is de maker van het openingsdoelpunt voor ongeveer 1000 toeschouwers die tijdens de eerste helft de stortregen trotseren. FC Groningen trakteert het publiek deze avond op veel en vaak ook mooie goals, zoals dit stiftje van David Texera. Misschien nog wel mooier is deze regenboog die Leandro Bacuna weet te inspireren. Met dit schot passeert hij de keeper van de HS88 en zo is het na 12 minuten spelen al 4-0 voor FC Groningen. Zoals gezegd, het regent mooie doelpunten en dit is alweer de volgende, de 5-0 van de Leeuw. En net als Texera net maakte hij deze keer af met een stiftje. Eerder deze middag werd bekend dat Kees Kwakman en FC Groningen na 2 seizoenen uit elkaar gaan. Uitgerekend tijdens zijn laatste duel van de FC weet Kwakman te scoren. Ik ben ooit begonnen met een doelpunt tegen amateurs en geëindigd ook. Nou ja, goed. Nou, het was in ieder geval wel leuk. Ik loerde er wel een beetje op. En die jongens vonden het ook leuk. Dus leuk, maar niet veel meer dan dat. Kwakman kwam in de zomer van 2011 over van het Duitse FC Augsburg. De Volendammer kwam in 2 jaar FC Groningen tot 52 officiële wedstrijden. De club had eigenlijk al vrij vroeg in het seizoen aangegeven dat ze niet op tijd konden aangeven of ze mijn contract wilden verlengen. Ook voor de andere jongens die wiens contract afliepen was dat. En met name door de financiële kwestie, door de kwestie met de trainer. En ondertussen heb ik ook niet stilgezeten en ben ik op zoek gegaan. En daarna nog een paar keer wat kleine gesprekjes gehad. En uiteindelijk vandaag besloten om niet met elkaar door te gaan. En uiteindelijk voor mij ook denk ik een kans om eventueel nog naar het buitenland te gaan. Een minuut voor het einde van de eerste helft gunt trainer Robert Maaskant Kwakman een publiekswissel. Er kwam wel niemand in, maar dat had de mevrouw van de score goed gezien. Maar het was wel leuk dat het nog even gedaan werd. Ik kreeg nog even applaus van mijn medespelers op de tribune, dus leuk. Dat is toch leuk voor die gasten. Een beetje humor op de bank had ook geen kwaad af en toe. Leuk. Voor Maaskant is het duel tegen HS88 zijn laatste op de bank bij FC Groningen. Hij gaat volgend seizoen wellicht verder als cameraman van RTV Noord. Ik bedoel, dit is leuk natuurlijk dat je nog even ergens speelt. Maar de laatste wedstrijd was voor mij bij Twente uit. Dat zijn de serieuze wedstrijden. En goed, we zijn net nog 83e minuut, nu moeten we opgeletten. Maar het is prima zo geweest. Ik heb het goed gehad bij Groningen. En ik heb gevochten voor wat ik waard ben dit jaar. Dus dan is het. Het afscheid dat doet me niet zo heel veel, moet ik eerlijk zeggen. Ik hou toch contact met iedereen. Dus het is prima zo. Zijn laatste wedstrijd met de FC wint hij uiteindelijk met 17-0. Het mooiste doelpunt van de avond is de 8-0 van Alexander Cristovao. En zo wordt het een mooie uitzwaaiwedstrijd voor FC Groningen. Het seizoen 2012-2013 zit erop. Het is mooi. Prachtige club. Goede directeur. En afgesloten met een klinkende overwinning. Wat wil je nog meer? Nee, er is niks meer te wensen dan dit. Mooi.